Hi, goeiedag en welkom terug op dit kanaal, op deze YouTube woensdag. Nog even een snelle cash DIY, die helemaal in teken is van Stephen King. Namelijk een Misery sneeuwbol. Een aantal films en boeken van Stephen King staan in het teken van de sneeuw. Denk aan The Shining, denk aan Misery. En, nou ja, meer zijn er ook niet. dit idee hadden we al heel lang, maar die bollen konden we nergens vinden. Niet in ieder geval voor een redelijke prijs. Wel door bol.com en dat soort dingen, maar dan waren ze vrij duur. En we wilden als echte Nederlanders niet te veel ervoor uitgeven. Eigenlijk min of meer onverwachts kwamen we ze tegen bij de Solo in Rotterdam voor €2,99 per stuk. We wilden er twee maken, één om weg te geven en om zelf te houden. En het werkt vrij makkelijk. Die onderkant haal je eraf en er zit hier een plaatje in. Die je eigenlijk als mal kan gebruiken voor het plaatje wat je erin wil doen. Ik heb een stuk karton, niet te dik, gewoon een dun stukje karton. Daar is die al afgetekend en die gaat als stevige tussenwand dienen voor de plaatjes. De cover van Misery, via Google gevonden en ja, op de juiste grootte uitgeprint op de breedte van 7,5 centimeter. 6,5 centimeter zelfs. En twee keer per bol en op de achterkant afgetekend. En het is een kwestie van zowel de karton als dit uitknippen. En dat ga ik nu doen. Zo, wanneer je dit allemaal hebt uitgeknipt, leg je één even opzij. En deze twee leg je naast elkaar en dan pakken we de lijmspray erbij. Ik leg het iets meer in het midden, zodat ik wat minder kans heb om buiten de randen van de krant te komen. En dat is één. En dat is twee. En dan simpelweg op elkaar lijmen. Dop eventueel gebruiken om het aan te duwen. En die zit niet goed. Dus dat doen we nog een keer. Altijd leuk dat als de camera niet draait, gaat het in één keer goed. En als de camera wel draait, gaat het mis. Hij zit nog steeds niet goed. Een stukje vilt. Even aanduwen. Dan doen we exact hetzelfde met de andere kant. En de tweede print. En als dat allemaal op zijn plek zit, dan maak je deze open. Schuif hem erin. Bodempje er weer op. En zoals je dan zou verwachten, is die klaar. That's all, folks. En voilà, helemaal kerst. Helemaal Stephen King. Ik wil je bedanken voor het kijken van deze video. Geef zeker een duimpje omhoog als je hem kon waarderen. Klik op abonneren. Is gratis, blijf je op de hoogte van alle leuke nieuwe spontane ideeën. Ik zie je graag weer in een volgende DIY.
Hele fijne feestdagen en alvast een heel gelukkig nieuwjaar.